Olympische koorts rint op bij Frieske turners. Rijn regeert op Philip Twakamp. En Rengersdaai, ik ben prooi voor het trio van de Bos. Dit is de sport van Mandy 16 juli. In deze uitzending verzels ik nog omdenken voor de Swiependai op de Jouwe, dat us derk aan het publiek presenteren waren. Maar eerst Olympisch Nijs. Want nog 12 dagen en dan hing het Epke Zonderland onder de rekstok op de Olympische Spelen. Een dag later maai Celine van Gerner aan de slag. Zij is sportstad Heerenveen met 2 turners aanwezig. Het hotel naar Londen is nou echt begonnen. Is dit voor jou ook een soort van meisjesdroom? Ja, eigenlijk wel. Vanaf jongs af aan had ik dit al wel in mijn hoofd, ja. Het kriebelt al aardig inderdaad. Ik kan niet wachten om die kant op te gaan. Ik heb er echt heel veel zin in. Tuurlijk, dit is echt voor mij mijn eerste Olympische Spelen. Dus dat is gewoon heel bijzonder. Dat is een van de weinigen best die dat mij maakt zo. 28 juli is voor Epke de belangrijke dag. 29 juli is die voor Celine van Gerner. Dan binnen de kwalificaties en daar kunnen zij haar plaatsen voor de finales. Epke rochtelt hem op de bregen en de rekstok. En vooral op de rekstok maakt hij kans op een medaille. Waarschijnlijk 5 jongens die de medailles kunnen gaan verdelen. Die hebben de moeilijkheid en de potentie om een goede uitvoering neer te zetten. En Epke is 1 van die 5. Eerst dus de kwalificatie, dan op 1 augustus de finale van rekstok en bregen. Maar eerst moet Epke hem nog plaatsen bij de beste 8 in de finale. Op rekstok had Epke een spectaculaire oefening. Die, als het goed rint, een hege score opsmieten kan, maar ook risico's meeneemt. Om goud te hellen zal hij een moeilijke oefening doen in de finale. Haast dezelfde als die spectaculaire goede oefening tijdens de vrouwbeker in Maribor. Maar wat doet hij tijdens de kwalificaties? Ik ken net een makkelijke oefening in. Ik heb 1 risico neem ik elke uur uit. Dus ik dacht ik Cassina, Kovacs, Wok gecombineerd. En de Koolman die doe ik dan los. Dus dan verlies 2 zienen. Maar dat is echt alles wat ik wil laten lezen. En dat is de oefening die ik ga doen en die moet gewoon netjes. Maar het is wel zo, als je gewoon normaal, zonder fouten, terugkomt, dan weet ik wel, dan is het wel genoeg. De kansen op de rekstok binnen het beste. Maar het is net zo dat Epke Bregen er maar even bij doet. De concurrentie op brug is veel breder. Er zijn veel meer jongens die een gelijkwaardige moeilijkheid kunnen scoren. Dus daar is het nog veel moeilijker om überhaupt al de finale in te komen. Mijn uitgangswaarde is daar juist wel wat leger dan de rest. En er zijn heel volle turners die ongeveer dezelfde uitgangswaarde hebben. Dus daar komt het echt aan op de uitvoering. Die moet echt perfect wijzen om de top 8 te kunnen houden. En dat is het doel. Als ik daar in de finale zou kunnen staan, dan zou het fantastisch wijzen. De Zonderland, is die ervan? Ja, de Zonderland zit erbij in. Dat levert meer wat 2 zienen op. Die 2 zienen die kan ik wel gebruiken. Dus nee, die geef ik laten zien als het goed is. Daar werd Epke op zowel bregen als rekstok kans maakt op een medaille. Daar liggen de kansen van Celine van Gerner krijgt even wat oors. Ja, om het maximale eigenlijk op de allround eruit te halen, in de kwalificatie natuurlijk. En als dat lukt, ja, dan is een allround finale serieel en een top 8 klassering op brug ook. Ja, ze is beter won. Vorig jaar weer echt een heel lastig jaar. Dat had elke vrouw in ontwikkeling rond deze periode. En daar is ze gewoon hartstikke knap uitkwam. En ze is gewoon nog sterker dan dat ze al weer. Ja, is ze volle beter won dat ze kans had op een finale of misschien zelfs wel een medaille? Ja, en als je een medaille, ik weet dat iedereen dat hartstikke leuk vindt. Ja. Dat is gewoon binnen turnen is dat gewoon heel erg lastig. En als je een finale helpt, dan mogen we gewoon hartstikke trots op die het wezen. Maar we sowieso al wezen, heel erg trots dat ze dit vallen van de kruid. Maar dat is gewoon een gigantische prestatie als ze dat vallen van de kruid. Je hebt een stijgende lijn te pakken. Zit er dan eigenlijk ook nog een medaille in of gaat het eigenlijk wel heel ver? Nou ja, ik zei altijd, stel ik zou die top 8 klassering op brug halen en dan sta je dus in de finale. En in de finale begint iedereen weer vanaf 0. En ja, in de finale kan alles gebeuren. Ja, gewoon. Dan zou het inderdaad gewoon kunnen, ja. Het kind van zelfs een geweldige Olympische Spelen worden van Friesland. Maar een soort medaillekans hebben ze, ek op goud. En in ieder geval is dus Epke dit historisch krulkin. Is er wijs wie de laatste Fries West had die een gouden medaille helle had op de Olympische Simmerspelen? Daar heb ik geen idee van. Wist je dat? Dat is niet onder, dat is iets de volleyballers.
Oh ja, tuurlijk. Richard Schaal, denk ik. Ja, dat we hier, ja, goed, dat is al lang lien, dus er is wel behoefte aan, denk ik. Ja, het wordt weer tijd. Luciano Narsinghi, definitief van Heerenveen naar PSV. Maar de club uit Eindhoven is de onvaller het eens worden. En Van der Midden had er zijn handteken zet onder een contract voor 4 jaar. De clubs winnen er al een paar dagen lien uit. De verkoop van Narsinghi levert het Heerenveen goed 4 miljoen euro op. Nevens PSV is de selectie met het onderzoeken van Narsinghi compleet. En Tim Bakens is de 8e nieuwe speler die het sportclub Cambuur onlutsen had. De 29-jarige Bakens, maar nog wel medisch goed kan worden. Als alles in wat er is, tekent er een contract voor 1 seizoen. Tim Bakens begon zijn carrière in het seizoen 2001-2002 in de Eredivisie bij de Graafschap. Daarna speler voor RKC Waalwijk, FC Volendam en Sparta Rotterdam. Bakens komt transfervrij oer van het Zwitserse St. Gallen. In het Utrechtse Jaarveld stiet nu de zondigste vierliep-twakamp op het schema tussen Holland en Friesland. De Friesen winnen al 55 keer de sterkste, maar zo'n 2006 binnen de verschillen lieds tussen beide boenen en woen Holland 2 keer. Een speciale wedstrijd wie het voor Niels Koetsier. Als inwoner van Ljouwert lept hij nou voor Friesland, wierst hij altijd lidwest had van Jaarsveld. Zijn heid is er zelfs voorzitter. Onder de lek bij Jaarsveld vindt de zondigste editie plak van de twakamp. Maar Niels Koetsier, zijn hele leven leefde er voor Jaarsveld, maar nou in Friesland. Hoe zit dat eens? Ja, hoe kan dat? Nou, eigenlijk heel simpel. Solliciteren bij het Wetterskip Friesland en aangenomen worden. En nou ja, toen heb ik me ook maar bedacht om me in te schrijven bij het FLB, om daar te voor gaan leppen, om het zo te zeggen. Dat kan zo lopen in deze maatschappij en nu is het mijn eigen zoon. Opgegroeid hier aan de Lekdijk. Vader is hier voorzitter. En dan door werkzaamheden bij het Fries Wetterschap gaat hij naar Leeuwarden. En dan komen ze met het verhaal, pa, ik ga in Friesland springen. En dan de eerste beste twakamp is in die oud plak hier in Jaarsveld. Ja, geweldig toch? Beter kan je niet beginnen. Gelukkig mag ik ook nog meedoen. Dat vind ik nog het belangrijkste eigenlijk. En ja, altijd leuk. De twakamp is de enige vierlipwedstrijd dat in teamverband sprong wordt. Elke leper mij 4 keer springen en de 4e sprong telt voor het klassement. De optelsom levert dan de eindstand op. Hij zal maar vandaag het verschil gaan maken. Ja, dat is de sport en dan maakt hij het verschil. En dan ben ik nog net zo trots, want dan heb ik ook een mooie sprong van hem gezien en dan ook een mooie sport. Ja, dat zou wel mooi zijn als ik het mag doen. Ja, ik heb in 2006 in Eilst heb ik toen ook goed gesprongen met de tweekamp. Ja, erop sprong ik ook een PR met tweekamp. Dus met tweekamp heb ik altijd wel iets, ja, ik weet niet, vind ik wel leuk. Een leuke wedstrijd. Dus ik hoop dat het nu ook vandaag te doen. Bij de categorie jongens is Bobby Zwaagman van Driels de sterkste met 16,28. De jongensgroep wint van de Hollandse jongens met een verschil van 43 centimeter. En dan de vrouwje met Wendy Helmes. Zij leert als enige oer de 15 meter en zorgt voor een lietsvoordeel voor de Hollandse vrouwje, 42 centimeter. En dus met die beide categorieën is de stand op 1 centimeter na in liekwicht. En dan de junioren, met Wilco van Amerongen, de kopman van de Hollanders. Licht blesseerd, maar wel opdreef met Santje 82. En het verschil in de juniorengroep zal heel groot wezen. Dit is Hans Ulko de Boer namens Friesland. Hij eindigt als 4e in de eindstand met Santje 05 en de junioren verliezen met 100 meter 14 verschil. En dat is een groot god. Dan de topklassers met Nart Bransma. Die had 3 ringen in de stok, maar helpt net het derde punt. En noteert dus geen meters. Hij blijft hangen op de 15 meter van de drompelafstand. Niels Koetsier, die hoort wordt, want het zal zijn beste wedstrijd van dit seizoen worden. Centimeter 92 en dat zijn centimeters die tellen van Friesland. De topklassers moeten dus beziekje oer de 15 meter te springen, willen ze winst helden. En dat slag het ek in de tweede sprong net met Nart Bransma. Dit hier al 3 keer door de nieuwtje en een PR van nieuwtje 70. Dit is Jacco de Groot, de kopman van de Hollanders. Ja, de omstandigheden weer dreig, hij gaat wat scheef, maar komt wel aan 9 meter. 9 meter 1. Daarmee de 4e ont dan ta. In de totaalstand stiert Friesland likwijls 3 meter 33 achter op de Hollanders. En Bart die zorgt wel voor de winst in de seniorengroep. Maar in de totaalstand mist Friesland nog 3 meter 33.
Dat kan in één sprong goed maken worden terug Nart Bronsma. 1834 is genoeg, maar hij pakt zijn tweede weertsprong en Friesland verliest de twakamp. Viel hij nog een beetje schuldig? Nou ja, volgens mij binnen meer mensen slecht sprong, dus dat idee had ik me niet meer achterholen. Maar ja, voor hetzelfde ik wel 4 sprong, dat was wel de bedoeling, ja, dan hier het wel hellen. Dus ja, aan de ene kant wel, maar ja, er ben meer, hè, je springt als team. Holland wint dus haar 15e twakamptitel in zondige edities. De familie Koetsier zit mij een beetje een dubbel gevoel. Ik ben persoonlijk wel tevreden. Ik heb weinig te klagen. Ik ging voor de tweede sprong nog even lekker door mijn enkel. Dus ik denk, nou, dat wordt helemaal niets meer. Maar dat viel nog mee. En ja, jammer dat we verloren hebben. Dat wel natuurlijk, ja. Ja, van mijn kant is het allebei goed. Echt. We hebben de overwinning, maar hij heeft goed gesprongen. En ja, mooi sport toch. Ondanks de natuur, mooi sport gezien. Want de natuur was vandaag een beetje ons tegenstander. En dan die orde Frieske sport. Nog een paar weken en dan is het Wessevier de PC, de wichtigste keertspartij van het jaar. Maar de Rengersdag op Zonneborg in Ljouwert stiet bij de keerters ik heeg op het verlanglistje. Maar wat valt er voor de orenpartouren te wensen als het trio Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iseger de chance in het keertspeloton uitmaatsen? Het publiek zocht het hele seizoen al dat er één parcours is dat ontsprekkende resultaten del zet. En hoopt het misschien wel een betere wit niet dat er verhoring komen zal. Bij LKC op Zonneborg stiert datzelfde parcours in de hele finale. Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iseger. Maar ze hebben het lastig zien de eerstgekter van Vlienier. Jan Dirk de Groot, Reese Pieter Hiemstra en Pier Piersma. 4 van Fjouwer en uit deze boppenslag van Reese Pieter Hiemstra is het Skjenne Sois. Gert-Anne van der Bos. Pier Piersma. En dan gaat die bal Bobber alles in en dat betekent dat het 5 eerst een gelijk is. Gert-Anne van der Bos. Voorin bij Reese Pieter Hiemstra rekken die bal net lekker een liets keertje. Het bedoel van Gert-Anne van der Bos won al 5 keer dus. En dat wie in de eerste cyclus. De laatste paar weken gaat het wel eens maar hun mis. Daniel Iseger dan, achterin bij Pier Piersma. De bal trok het midden. En dan kan er nog retourneerd worden. Trok Gert-Anne van der Bos 2 hele lietse keertjes. Reese Pieter Hiemstra. En die bal die komt correct boeten de krieten. En dat betekent dat het Skjenne 2 is voor het doel van Gert-Anne van der Bos. Dan Jan Dirk de Groot. Hij had de vorm dit hier nog net helemaal te pakken. En ik deze bal liet Daniel Iseger wezenlijk rennen. Hij zielt oer het perk heen en dan mooi Skjenne Fjouwer. Op een ei Jan Dirk de Groot. En op een ei gaat die bal boeten. Goed jongen, terug Daniel Iseger. En zo gaat het in weer hut Skjenne Sois. Jan Dirk de Groot. Voorin bij Teke Triemstra. Maar die bal komt er net doorheen. Die kan inkwatten worden, maar wel heel briekrekker terug. Jan Dirk de Groot. Een keer bij de middellijnen. En Jan Dirk de Groot baalt een beetje van zijn optreden in dit laatste eerst. Gert-Anne van der Bos. Maakt het hij het dan uit? Nee, hij brengt de bal eerst nog een keer boeten en daarmee wordt het 6-2. Gert-Anne van der Bos. En dan de zitbal. En dus staat het parcours in de finale. En daarom voldoen ze onder verwachtings. Het parcours van Jan Dirk de Groot bloot op 1 overwinningsteen in Stiers. Het ziet hun jood correct net mooi. Nee, dat is niks aan. Nee, 4 wedstrijden liggen we er al. En dat ja, spietig. Ja. Ik krijg iets te volle foutjes, zeg maar, onder opslagen en iets te lietse keertsen. Het laatste eerst, ja, dan kost hij de kop. Ja, want ja, je binnen het parcours wat hun klapje kent. Nou, ze gaan al een paar keer vaker verloren, maar ja, als wij echt een beetje door wat we doen kennen, dan ja, ben wij er wel in van. Ja. Het slaagt bij je dit seizoen nog net helemaal? Nee, het slaagt nog wat meer, ja. Ja. Dat is eigenlijk, ja, zelf ben ik nog net super in vorm. Nou, zei Joe, dan zit het er een beetje om. Hè. Dus, ja, het komt er wel, ja. Tegenstander in de finale binnen Johan van der Meulen, Volker van der Wey en Marten Veenstra. En de laatste keertvermerker is krek op tijd. De stand is 4 om het waar van Gert-Anne van der Bos en 6 van het parcours van der Meulen. De opslag van Gert-Anne van der Bos.
En dan kan Volker van der Wij die bal net goed rijden, zodat Gert-Anne van der Bos retourneren kan tot verder keert. Dat betekent 6 gelijk. Het is zaak voor de betoer van der Meulen om dit bordje te pakken en er nog een finale van te mooi zien. Maar dan wordt de bal door Martin Veenstra te laat trekken en shit die bal kwijt. En dat betekent 4 om het waar. En dan is de situatie hopeloos. En dan rit het betoer van der Bos uit naar 6-2 in het volgende eerste joggen tussen Mansies. En dan moet Johan van der Meulen opslaan. Brengt de bal bij de man dat er net wezen, maar tegen Triemstra. Hij slaat hem op. De 6e vrije formatiewinning van dit parcours. En zo liet je weer rond te wezen. Nou, een dipje. Inderdaad, wat foutjes van uzelf. En ja, die jongens die het zin die keert ze dan op dat moment wel even goed. Ja, dan keer wij er gewoon heel simpel aan. Ik bedoel, als we net doen wat we kennen, dan wordt het voor uzelf ook heel dreig. En de terugtekening van de Rengersdooi wie Gert-Anne van der Bos. Dirk Buitenzorg is er verleden week net in slag om hem te kwalificeren voor echte drafwedstrijden. Maar Dirk is er stadig gewoon vol een echte attractie worden. Zij is er de komende tijd te bewonderen op de hienste dagen van Driesem en Waterswaard. En Dirk is ik te zien op het concours Piek van Burgum. En Arune Vreed wie het hinder van de sportredactie van Omroep Friesland te zien op een sweependij op de Jouwer. Een ideale gelegenheid voor de fans en donateurs om even met Dirk op een foto te kunnen. Blijft ik gewoon mis, hè? Ja. Herinner haar er maar even om. Ja, moet stil worden. Ja, maar iedereen weet het natuurlijk, hè? De auto trekt op dit moment op en de eerste die zijn benen bij elkaar trekt, en dat is niet zo best, dat is Dirk Buitenzorg. Dirk die neemt wat afstand van het veld, maar dan op de verkeerde manier. Dirk begint niet te draven. Oh, net helle. Dit komt wel on als een mokerslag en dat je nou over eventuele consequenties. Ja. Doe je niks aan? Nee, maar het is Joert en Vendoy, hè? Dus alle donateurs kunnen met Dirk op een foto. Maar na die prestatie van Arune Sneur, zullen we wat animo wezen? Dat zal wel net, hè? Deze springers? Oh, ja, deze springers. En even kijken, degene die dus dan gebak en koffie voor de donateur. Nou, het gebak is mooi versierd met een foto van Dirk. Nou, naast het gebak en de koffie heb ik nog een mooie poster van u, Dirk. In actie? In actie nog wel. Ze krijgen een mooi bandje die ze dus bij een eerstvolgende deelname aan een evenement leren kennen, zodat wij weten dat ze donateur binnen. Het is een bandje van een zeer select zelfskin. Precies. We krijgen even Dirk sponsoren. Ah, show is on. Dat is dus goed nice. Dan zal ik hem even de koffie en het gebak brengen. Zal ik dat eerst maar even doen? Is hij de initiator achter het hele verhaal of ben jij dat? Dat ben jij natuurlijk. Ja, ik vind het geweldig wat je maar dat beestje doorgaat. Dat is gek van begin aan het zijn. Naast de poster krijg ik nog een mooie sticker. We moeten even een stukje uitzetten, dat is oudpraat. En dan moet even een beetje dicht bij de meesten wezen. Maar familie Wagenaar, dit is een mooi led net. Mooi led net. Hij is toch wel eens in de file staan, jongen. Pak hem maar beulig, hè? Ja, maar het is helemaal vol. Nee, je zou praten, maatje ze maar wat erom te vormen. Een echte sterke, dat hij wat letten, nou? Ja, toch? We zullen eens even zien. We zullen eens even wat aan de kant razen. Je bent eruit? Mooi plakje, meneer. De twee start niet. Fit plakje. Ja, toch? Frans van der Blonk. Mooi dicht bij de muziek. Ja. De virussen niet starten. Mooi plak. Charmeur Boszorg en die wordt gereden door Eddy van der Gaal. Ik ben Dirk helemaal gek van die muziek. Ik ben gek van die, wat maakt het uit? Benji Menno, Luit de Vries. Dirk Buitenzorg is hier vandaag in jouw rug. Kom hem rustig even bekijken op het stalterrein. Hij is een beetje zenuwachtig, hij kan wel wat steun gebruiken. Zit hij er mooi op? Ik hoop het. We zullen het afwachten en we thuis op de computer zitten. Dag mevrouw. Goedendag. Even zien bij Dirk. Ja, even zien. We moesten hem even naar huis zijn. Ja, hij had net kwalificeerd, hè? Nee, dat is heel jammer. Nee. Dat kwam bij mij on als een mokerslag. En bij jou? Nou ja, ik vond het ook wel jammer, ja. Een liedje hinderke, ja? Is het een lied, ja? Ja, ik vind het wel net liedje. Nou, Action Squad wie ik heb gerut. Nou ja, het is zo mooi weer dat er een parcours gewoon. Maar ik heb er het hoofd in. Dit is eigenlijk een soort van fan-die, hè? Speciaal voor Dirk. Ja, prachtig hè.
Ja, nee, meestal derde, ik koers daar op een baan eigenlijk net iets delen. Roel, alle even praten, even dit, even dat. Fans. Groepies. Ja, dat jouwt niks. Er komt wat van los, jongens, hè. Maar ik zie toch dat Jim er al hebben zo'n, maar waar is die Gouden Club? Ik bedoel, Arjen de Boer. De eigenaren bedoel je? Ja, de echte eigenaars van het spul, ja. Ik dus? Ja, do en nog een keer do en dan. Dat ben je horen. Meen je waar? Nou, ik denk dat de klap aardig het onkamer is, Arno de Sneur. Dat hij hem net kwalificeerd heeft. Oh. Nee, we gaan die kant op en dan stap ik daar even in de ronde tot ik aan de beurt ben. Nou, dan stuk Aast en stuk Zuid. Ik ben vreemd de losse rijbol van Omroep kwijt. Dat is zo eraan, zeker? Ja, die zonde. Die zonde. Precies. Succes, hè? Dankjewel. Dirk. Ja, leuk. Nu nog even de touwtjes op elkaar zetten. En dat de uitgang bij alle met die van de brandstelsel in de Dirk Buitenzorg. Dit is de Dirk Buitenzorg zoals we hem kennen van de docu-soap. We hebben hem zien staan in het land. We hebben hem zien lopen. We hebben hem beleerd zien worden. Hij kan inmiddels alles. En Dirk Buitenzorg. Ja. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Het is echt hartstikke mooi. Dus dit meestal is het gewoon foto's te maken dat hij langskomt. Ik wel. Er even op je aan, op de bank. Ja, hoor. Nou even. Ja, dat is goed. Dit is goedheid. Ja, dat maar even wat. Kom, met even stappen voor Ja, met die hebben ze even stappen. Sorry. Hajo, ik nog net zo'n bandje. Dirk is de komende weken onder oren te zijn op de Hienstedagen van Driezen met Waterswoord en op het concours van Burgum. En dit weer de sport van man die zegt je jullie. Na je weekend ben we er weer. Nou, dadelijk keer zijn naar het Nijse Joert. Een heel mooie joent daar wezen. Toch?